Wat gaat nou weer? Hoe kost slaan die mensen? Toen kom je aan wijk, die golf, die stok, die stok, die warm niet slaan. Maar dan zie je een stok, een zijstok. Toen kwam een clip van mij om die. Omdat ik niemand gezien die gooi niet. Maar het is mijn politie die clip die gekomen. Kijk, politie man, die staan mij op. En een keer te staan voor die weer super staan met die bek naar die hek toe. En die in zo steek staan. Kan niet lang die drijven met die gun. Toen zei, oh, schiet die goed man, schiet die goed. Die een been het weggetrek en gaan rijden. Hij neemt aan de wijk, meneer McKenzie, en hij begint schiet daar vanaf. Op mij. Op die. En die nog op een geschieten ze niet. Skade in. Ja. Hoeveel politiebeambten was wat geschiet het? Dat was 3. En al 3 geschiet? Al 3 geschiet. Om tijd het eerste geschiet en het laatste geschiet. Hij heeft gestaan met een antibadabel en online. En die is amper 80 jaar oud. Je kan dat weer zo gaat het. Ik kom vragen waar dat kan. Het is waar zo te zijn en zo met die gun boeien. Mijn lijkt niks nee, zeg ik niet meneer. Voordat we gaan skip, hoor dat iemand schreef buiten, hulle slaan mij. En die ala posie. Uitgekomen ooit in die politie. Toen met die politie dat 6 januari bij die. Hij was zijn kop pas, hij kreeg zijn kop. Toen zei ik van hem. 6 januari? Hij bleef aan de kant, hij was niet bijna. Oké. Toen zei ik van meneer, maar hij heeft een kopprobleem die mannetje. Hij was maar klein, toen was hij samen met golf, dus hij bijna buiten geluid. Zijn zachte plek op zijn kop, dus ik kon niet aangaan. Hij had hem geforceerd met hem tegen toen, meneer McKenzie. Ween toe. Die ween toe, ik had gevraagd met hem tegen toe. Hoe kom slaan ze aan elkaar die mensen, zullen hier komen. Dan kom ik niet in. Isa bij die 12. Die hebben het net gemaakt, dat geleerd. Hoe heb jij die net gemaakt? Niet de politie, maar dat was iets wat ik niet. Ja, maar laat mensen voor spannende vermaken om de zee lieven of gaan, dat is klaar dood. Hallo, kom naar 2 uur, dan komen we hier Dan aan. kan je niet pols zien. Misschien dat ik hele pols, maar dan gaan we niet aan mijn land observatie boven. Dus ik dat nog nooit pols gekregen boven. Dat wordt geleerd dat we een wegte van die. En dan maken we verder hier niet. De chilling in de eerste is, hij was nog in geweest voor die lunch chilling. Ik heb een lot. Toen net voor die lunch chilling, die aan toe. Toen leek ik in de kamer, de bed te horen, maar... Putte af van, toen zei ik nog met Anne Sienkie, het klinkt mij naar ganz squatten. Want die zei niet, maar niet, dat is zeker klappers. Toen zei ik, maar dat is klappers die van die mensen gaan een trein aan, dan gaat nu al eerder die geraas en goede. Toen zei ik, maar je moet gaan kijken wat aan gaan naar onder of niet. Of misschien daar, als je want ik het aangevoel is misschien daar. Toen komen we terug, toen zei ja, maar dat voor me gaat geschiet. Toen weet ik nog niet hoe je geschiet is. Maar ik was niet daar geweest, mijn zin. Pony was daar in die andere zin afstand. Toen kwam alles mij zeggen, hij leende daar, ik kan niet praten. Hij is Jerry Wang. Dus ik kan niet langer kan. En toen dan gewacht voor de ambulance. De ambulance komt, ik heb hem op de hartmachine gezet. Maar hij nog een lichte polsje gehad te laten zien. Toen zei hij hospitaal toe, of wat hospitaal toe. Toen zei hij, ja, komt het in de klas. Oorzaak achterna op het hospitaal toe. Toen nog steeds in een ambulance. Hele dagen komen. Hierna komt kloppen mee wakker. Dan komt ze kies, ik vind het eerst, dan sta ik op. Ik zeg, ja, moes, dan sta ik toch op. Dan 4 komt een stukje kost. Van hij is mee kan. Dan weet je geweer, toch niet. Ik was hier een dag, jaartjes gewonnen gemaakt. Die mensen die jaartjes zo.